Het was grijs en grauw met een vlagerige wind. En vooral vanochtend plensde het ook een tijd stevig door. En typisch van dat weer waarbij je eigenlijk het liefst binnen wilt blijven. Maar hier werd toch even de regen getrotseerd om de hond uit te laten. En als je vanavond nog naar buiten moet, dan heb je iets grotere kans om droog weer thuis te komen. Maar dat is niet overal in het land het geval. Er komen nog wel een aantal buien voor. En de meeste buien zijn weggelegd voor het noorden en oosten van het land. Dan wordt het vannacht wel overwegend droog. Is er ook ruimte voor opklaringen. Ook morgenochtend nog wel zonneschijn. Maar vanuit het zuidwesten gaat de bewolking weer toenemen. Gevolgd door neerslag. Dan is het weer een tijdje droog. Maar op vrijdag ligt alweer de volgende storing voor ons klaar. We zien hem hier liggen boven de Noordzee en het westen van ons land. En waar die neerslag van donderdag wat meer regenachtig zal zijn, een paar uur aaneengesloten regen, is de neerslag van vrijdag meer buiig van karakter. Zou ook een wat onstuimiger weerbeeld opleveren, want daar komen ook weer windvlagen bij kijken. Vanavond heeft vooral dus het binnenland nog kans op enkele buien. In het westen is het dan al overwegend droog en komen er al de eerste opklaringen voor. De wind is nog wel duidelijk aanwezig, vrij krachtig of krachtig. En daardoor is het ook nog steeds behoorlijk zacht vanavond. Zo'n 10 tot 12 graden. En vannacht wordt het dan uiteindelijk droog, komen er ook opklaringen voor. En dat betekent dat de temperatuur een paar graden lager zal uitvallen. Zo tussen 7 en 10 graden. Maar waarden bij het vriespunt zijn bij lange na niet in zicht. Hier en daar nog een enkele bui, maar de meeste plaatsen houden het dus droog. Morgenochtend is er nog ruimte voor de zon, maar in de loop van de dag en vooral in de middag gaat vanuit het zuidwesten dan de bewolking weer toenemen en gaat het in de middag en aan het begin van de avond weer een paar uur regenen. Het noordoosten kan het langst nog van de zon genieten en de wind gaat ook weer een klein beetje aantrekken, is matig boven land, krachtig aan zee en komt uit het westen. Temperatuur blijft nog vrij zacht voor de tijd van het jaar, opnieuw zo'n 10 tot 12 graden. We zagen het net al even in de animatie. Ook vrijdag hebben we nog met neerslag te maken. Van west naar oost trekt dan een strook met buien over het land. In de middag heeft vooral het oosten dan nog met buien te maken. Maar achter die buien ook opklaringen met ruimte voor de zon. Wind verandert niet al te veel aan. Uit het zuidwesten matig tot vrij krachtig. En ook de temperatuur blijft in de dubbele cijfers uitkomen.